Welkom bij de eindejaarsuitsturing van de Weekend Nieuws Show. Het jaar 2013 zit er bijna op, we rennen op zijn eind. Het is heeg tijd om weer waarom te zien en vooruit op het jaar 2014. Wat gaat er al je gebeuren en wat gaan we al je mij zien? We gaan praten met verschillende gasten uit deze regio. Hendrikje, waar beginnen we mee? We beginnen met uw burgemeesters die hier bij ons binnen. Dat binnen de heer Arie Albers, burgemeester van Dantemerdeel, scheidend burgemeester van Dantemerdeel, want hij had Kwartelien te kennen doen dat hij als waarnemend burgemeester naar de Frieske Marken gaat. Bij u ook burgemeester Ben Bilker van Kollemerlaan, CA. En hij is natuurlijk net alleen nog bekend als burgemeester, maar ook als koningshuisdeskundige, denk ik, in de allerbreedste zin van het woord. Want daar is hij landelijk bekend mee. En ja, ze is de enige vrouw in het gezelschap, maar ze stiet beslist haar mansje in dit gezelschap. Burgemeester Marga Waanders van de gemeente Dongeradeel. Vrouw, mij had net alleen nog voor Dongeradeel, maar voor heel Noord-Friesland. Ja, laten we met jou beginnen, mevrouw Waanders, want 2013 begon wel sfeer in Dongeradeel, lijkt mij. Ja, met name voor de mensen in Raad van Zelfs, vanwege dat slimme ongemak. En dat wie inderdaad een heel verschrikkelijk begin van het nieuwe jaar. Ja. Hoe ga je dat meekregen? Hoe ga je dat meemaken? Nou, het wie in de nacht, het wie een uur of ien en ik wie vanzelfs thuis. En wij zeggen vanuit de huiskamer, zeggen wij de ambulances en de zwaailichten van de brandweer. En dus hier wat trof van deze wat er nog om. Dus dan ben ik er zelfs maar heen. En toen leerde ik wat er bad weer. En dan het eerste moment als u thuis bent, dat is de oorendij. En de hulpverlening die kwam heel snel en heel goed op gang. Dat is al heel goed voor ons. Er wie een dodelijk slachtoffer te betreuren, dat wie heel verschrikkelijk. Maar een brute verwoen. En het is op het moment is het zo dat nog lang niet Elsenien echt helemaal weer genezen is. Dus het had een hele grote impact had in het dorp. En ik denk ook dat de mensen blij wezen zullen dat het dadelijk in januari is in het nieuwe. Ja, en als je zijn we naar de heren aan de rechterkant. Ja, ik toch wel een memorabel hier, een bijzonder hier in Dantemerdeel en Kollemerlaan kan ik zeggen. Want beide gemeentes kregen toch zeer heftig te maken met de nasleep van een zaak die 13 jaar lang door had. De zaak Marianne Vaatstra. Laat ik eens bij jou beginnen, burgemeester Bilker. Hoe had dat hier voor jou west? Nou ja, in de kwestie die vertelt dat het in november 2012 de vermoedelijke daden toen nog oppakt waren in Oud-Woord. Dat hier een enorme impact in het dorp, wat ik wil eerlijk zeggen. En dat hier nog de hele nasleep naar de rechtszaak daar van dit jaar. En wij, het weer toch een opluchting dat het na 13 jaar staat, dat ik neem, nou toch tot een oplossing komen is. Het is echt een opluchting. Aan de andere kant, schrikt wel natuurlijk dat het een gezin is, een familie uit je eigen dorp, zeg maar. Hè. Zat dichtbij en zat er sommigen niks zijn in van u, dat verwachten ze net. Maar de feiten weer helder, de rechtszaak weer helder en daardoor is de opluchting toch wel dat overheerst. Burgemeester Albers, wie je blieft dat de dieren net uit jouw gemeente kwam? Nou, ik vind dat eerlijk gezegd net een goede duiding. Ik sluit me aan bij Wilke dat de opluchting is dat die zaak helder is, dat er een dier is. En in dit soort zaken is er altijd sprake van een dier en die liet een spoor van slachtoffers na. En in welk dorp dat is, het is in Dussenstreek, maar ik had goed in Dussenstreek die wat er achterblijft ben gewoon drama's. Ja. Hoe dat de gevolgen voor die gezinsleden van welke kant ik en het gaat nooit weer oer. Hoe hij jou het meemaakt als burgemeester zijnde? Want de volle soort te regelen denk ik. Ja, nou dat meeste wie natuurlijk in 2012 dat het al eerst spelen. Maar natuurlijk voor de tariering naar DNA-onderzoek. Dat kan je al hier nog redelijk rationeel doen. En goed organiseren, maar ik ben natuurlijk gesprekken geweest en contacten met de bevolking en de dorpshoezen. En dan komt er, dan wordt het spannend, dan is er een match.
En ja, dan zie je dat het natuurlijk gewoon toch diep ingript in deze streek. Hè? En ja, wat je ervan kennen, voor u in uw hand, ja, het is net zo dat je nou zo heel druk bent om al je dingen te regelen. Maar je bent je wel zelf aan het aanrieden op uitsturingen, op vragen, maar ook gewoon naar mensen naar je eigen bevolking. Ja. Ja, er is natuurlijk meer gebeurd in de gemeentes. Wat zijn dingen, mevrouw Waanders, wat jou hoe 2013 toch heel erg bijbleun is, waarvan het je zegt van nou ja, dat zal van mij altijd in het teken staan van 2013. Ja, dan zou er één heel groot hichtepunt wezen. Het dieptepunt, dat hebben we wel. In het begin van het jaar. En gelukkig gebeuren er in zijn hier echt hele mooie dingen. Het werk aan de centrale as werd al zo lang oordwaande wien dat hij werd nou online. De start van de eerste resultaten van het binnenstadsmanagement in de binnenstad van Dokkum is een hele wichtige. Dat partijen elkaar definen en werk je aan een goede toekomst van de binnenstad. Mooie dingen die er gebeuren in dorpen, musicals, Ipenlofspul, dat soort van zaken. Dus er gebeuren gelukkig echt een hele protte mooie dingen. En soms binnen dat lietse dingen die de boetewacht via direct net verneemt. Maar mensen die 60, 64 hier trouwt binnen, wist je is. Dus er is een soort vreugde in zo'n meanskip. En daar maak ik getuige van wezen. En dat is hartstikke mooi. En wat ik echt wel wichtig vind, dat is toch de geerwerking in Noordoost-Friesland. Dat is in de Oudroen Jern en dus ook in het 2013 had dat een hele goede invulling gekregen. Wij weten elkaar te vinden. Sommige dingen kunnen zelfs nog beter, ook in de geerwerking met de provincie. Maar alles wat plant wie, daar binnen we dwaan mee de uitviering. En ik denk dat dat wichtig is. En ik de weg naar Den Haag vinden. Om ook daar als regio uitkenbaar te maken. Dat soort van dingen. Weer voor mij wichtig, maar het zijn wat grotere dingen. Die ook wel eens de kranten hellen, maar het zijn ook de lietsere dingen. Ja. En dat zijn vaak ook hele mooie dingen om douane mee te wezen. Laten we eens even zien wat de inwoners in Noord-Friesland te zeggen houden over het jaar 2013. Ik ben Aafke Klaver. Mevrouw Klaver, wat is jouw nijs van 2013? Als we een klein dochter kregen. Ik ben Orne Baron. Meneer Baron, wat wie jouw allerbelangrijkste nijs van 2013? Het belangrijkste nijs van 2013? Oei. Dat vind ik nogal wat. Dat ik elke dag wijzer werd. Ik word elke dag wijzer op de markt. Gewoon met het leven word ik elke dag wijzer. Dus in 2013 ben ik wat wijzer geworden dan in 2012. Dat mijn vrouw goed uit een Iepenhart-operatie bijkwam is. Nou, dat is denk ik het allerbelangrijkste nijs wat je krijgen kan. Absoluut, zonder meer. Ja, dat was even ontzettend spannend. Weer onverwachts, maar het is goed bedacht. Ik ben Nieske Messendaar. En wat wie jouw nijs van 2013? Ik denk de geboorte van mijn kleinkinders. 2 stuks. 2013. Ik denk toch Nelson Mandela. Het is natuurlijk heel erg recent allemaal, maar dat is toch een belangrijke gebeurtenis. Om er even bij stil te staan wat die man allemaal betekend heeft in de wereld. Dat mijn dochter slagen is voor het HBO-diploma, dat vond ik helemaal super. Want dat ding is eerst een volledige baan. En dat is een zwiere klus, dus daar ben ik gigantisch trots op. Er is eigenlijk niet echt veel nieuws in 2013, het is een beetje een tussenjaar. We zijn heel erg verhuisd de afgelopen jaren en we hebben kinderen gekregen. En dus het was eigenlijk een soort van jaar waar je van alles en nog wat doet. Het huis op orde maken, werk weer verder gaan, ja, van alles en nog wat. Mijn mooiste is weer dat mijn tweede dochter een baan kreeg en dat wordt mijn derde pakenseizoen. Dus dat is geweldig nieuw. Mijn neus van 2013 is, in september ben ik getrouwd. En ik had daarna nog een huis gekocht. Dus ja, dat een wel een heel druk hier hoor. Het belangrijkste nijs is naast Mandela, het overlijden natuurlijk, dat is heel triest. Maar het mooiste voor mij, het mooiste moment is de geboorte van mijn lietzoon, mijn eerste pakenseizoen. En dan heb ik nog wel een nanne Lucas.
En dat vind ik het allermooiste, dat het leven toch gewoon weer teruggaat. En wat ben je wensen van 2014, voor jezelf en van Noord-Friesland? Voor mezelf en voor Noordoost-Friesland. Ik hoop dat het dus al je goed gaat en een protte zoons. Dat vind ik het belangrijkste eigenlijk om terug te gaan. Gezondheid. Zo op de drempel van 2013 naar 2014 wil je vanzelf ook vooruit zien. Vooruit naar wat er u al hier te wachten zit in deze prachtige gemeente Dantemerdeel en Dongeredeel, Kolmelaan, Noord-Friesland. Wat gaat er al hier gebeuren? Ja, beginnen we in Kolmelaan bij de heer Wilker. Wat zit er op agenda, Wilker, voor 2014? Er staat zoveel op agenda, dat is net al heel, maar wij zetten heel erg in. Nou, eerst de verkiezingen, hè, de raadsverkiezingen in Jontje maart. Dus dat zijn wij met heel veel belangstelling afwacht. Ik hoop dat werkelijk iedereen komt naar die stembus, want het is wichtig. Er gebeurt zo'n soort in Noord-Friesland. En als je als gemeente heel weinig financiële mogelijkheden hebt, en dan vind ik het toch knap dat wij keuzes maken kennen om te investeren in onderwijs, in wegen en in woningbouw. En dat ben ik dus 3 punten waar we 2014 echt op instekken. Dus met het onderwijs zijn we aanstek een hele klappermaatje. Ja, want ondanks dat de gemeente Kolmelaan het zwier krijgt, bloeien je hem toch perforce positief, hè? Ja, ik zou haast zeggen, daar is een oerhiet voor. Hè. Die kan net bij de pakbel zitten en het wordt nog niks meer. Je moet altijd weer wegen zitten van wat kunnen we nou wel. En natuurlijk moeten we bezuinigen hier. En dat doen we ik, maar het moet wel binnen de, ik zou haast zeggen, het moet wel kennen. En maar daar, als we zeggen, hier smiet het zoveel moeilijkheden op. Ja, dan moet ik mijn collega's, gemeenten, dus Vereniging Friese Gemeenten, Vereniging Nederlandse Gemeenten, richting het Rijk. Want daar moet het wel maar eens al, want in de gemeente zei dit wordt niks. Nee, dat moet maar snel doen. Dat gebeurt ook. Maar daarnaast, en dat is wichtig, ook voor de burgers, maar toch altijd weer die keuzes maken, wat dan wel. Nou, dat ben uw strijpen voor het komend jaar. Hoe zou je naar die 2014 Albers? Want ja, dan zit je in een heel oor gebied. Hoe ligt jou Noord-Friesland en dan met name Dantemerdeel achter? Nou, kijk, er ligt gewoon een prima programmabegroting. Dus ik neem aan dat een nieuw college die mooi uitvieren gaat. Dus daar zie je, ik denk dat verkiezingen heel wichtig zijn. Ik ben ze altijd. Ik hoop ook echt dat er de verkiezingen die in november West hadden, die maakt je toch al iets beetje droevig van de opkomst. Maar het is wel de lokale democratie en het lokale bestuur dat gekozen wordt. Ik hoop echt dat we een goede opkomst krijgen. Want er staan echt indringende keuzes lezen voor. Voor u komen wij richting 2014, 16, 17 en 18 voor heel indringende keuzes te staan. Elke gemeente, maar de gemeente Dantemerdeel ook. En ik roep dus wel elke keer op om na te denken van welke bestuurders en welke raadsleden denkt de bevolking dat die het hoogste orgaan van uw gemeente bevolken kennen om namens u verstandige besluiten te nemen, want dat leidt eigenlijk voor bij verkiezingen. De verkiezingsier vind ik per definitie een heel wichtig hier. Nog zal Roelof Bossel eerst waarnemend tenminste local burgemeester in Dantemerdeel worden. Op wat voor termijn kan Dantemerdeel een nieuwe burgemeesterrelatie? Nou, dat leidt in de hand van de commissaris samen met de gemeente hier, maar dat zal in januari, zover ik het weet, is dat in januari zo duidelijk. Of in de laatste van Dantemerdeel? Nee, dus moet altijd een burgemeester zijn, dus dat komt vers erin. Is het net zo dat ik nog aanhing is van de gemeenteraadsverkiezingen dat de commissaris van de Koningswezen keer van nou, we laten dat eerst eens eventjes de maart toe heen in de gemeenteraadsverkiezingen en dan mij een nieuw college en een nieuwe raad zien naar een mogelijke burgemeester? Ik denk dat de commissaris de afwaging maken had en dat is overigens echt de wens van het college. Van begin aan verkiezingen en een aantal van die collegeleden ben ik listloeker. En dan is het buitengewoon ongemakkelijk en eigenlijk onplezierig om dan eerst de aanspreekpunt te wezen in de rol van lokale burgemeester. Ja. Dus ik denk dat de commissaris daar rekening mee houdt. Mevrouw Waanders, ga je met je zin om 2014? Jazeker. Ik hoop dat het een mooie jaar wordt. Het is vanzelfs het jaar van de verkiezingen en ik hoop dat de Nijeriet scherpe keuzes maakt. Dat zal ik matten, omdat krijg dat
alle andere gemeenten in Friesland er bord bezuinigen worden moet. Dus goede keuzes maatje die goed binnen voor Dongeradeel en voor de hele regio. Ik ga ervan uit dat er komend hier echt een Alversterrentocht komt. Want die hebben we nou zo vaak ter reden dat moet nou een keer gebeuren. Dus ik denk dat het in februari wel eens wijzen kan. Minst net, want helaas kan ik net rijden, maar een barkenmaster het oren denkt te doen op die reis. De plannen die binnen zo goed als klaar. Dat wat in de laatste dagen nog gebeuren moet, dat zal dan ook gebeuren. Maar de draaiboeken, ook op de schaal van Friesland en ook op de schaal van Dongeradeel, die binnen klaar. En als dat dan toch net gebeuren zal, dan is dat hartstikke spietig. Maar dan verheugen wij ons weer op de prachtige admiraliteitsdagen in september. Dus het zal een ierwezen van scherpe keuzes, maatje, meidenijerieën. Maar nou en dan een feest vieren met elkaar in het prachtige gemeente en ik in het prachtige Dokkum. Dus dat zullen wij doen. Nou, de burgemeester zegt in elk geval mij een positief gevoel naar de uitdaging die 2014 brengen zal. Ja, we binnen eigenlijk wel nieuwsgierig naar wat de mensen op een strijd uw staarwensje voor 2014. Ik hoop dat we het al een beetje beter krijgen en zoenblouwen. Ja, dat vind ik het belangrijkste eigenlijk. En wat hoopst voor 2014? Oh, nee. Ik een hele protesoens en dan we oessen op een kwart bossen. We hebben een crisis, zoals u weet. Maar het lijkt er nu op dat het weer een beetje begint op te krabbelen. En ik hoop dat iedereen weer wat meer te besteden heeft. Goede gezondheid, dat is zeer belangrijk voor mij. Nou, dat we een beter ier krijgen dan oude hier. Het weer nogal onroerend dit hier. Dus en dat gaat zeker lukken. Dat het al hier wel wat beter wordt. Hè? De Prutte leegstaan, die hebben met name in Dokkum en in de Westereen dus ek. Maar dat is juist dus overal in Leeuwarden, in Drachten. Dus dat maakt een beetje al hier wel weer wat omlopen. En dat hopen we dat het wel, dat het wel weer wat beter gaat, ja. Wees dat ik gezond wezen blijf met mij en dat wij gelukkig wezen met je. En de mensen om me heen ook. En dat de jaarmoord tot mij vallen zal. Een stukje gezondheid is altijd het allerbelangrijkste, hè? En een mooie simmer dat we mooi boeten door kunnen, lekker boeten in de tuin genieten en zo. Van Lietsband en dan ben je al dik tevreden. Wat zou je graag wel in 2014? Gezellig naar hier. Ja. En doe? Naar je vriend. Meidje, ja. Ja, de feestdagen van 2013. Hoe meid je de burgemeesters van Wat is Friesland die mei? Wilker, wat had je meteen? Wat ik met een heel soort. Ik heb de dikke boeken van de koning Willem 1, 2 en 3 op mijn pakket lezen. Willem 1 begon. Dus die mag lezen. Die mag... Van jou misschien wel studieliteratuur? Nee, maar ik vind het prachtig. En een soort muziek. En al rond de dagen, ik al voor de Christ. Maar Bach en Hendel, prachtige muziek. Maar vooral ik natuurlijk. Maar qua de familie, en mijn vrouw en gezellig en eten en het kerken. Dat vind ik prachtig. En Albers, hoe belangrijk zijn de feestdagen voor jou? Die zijn heel belangrijk. Dat zijn toch van die momenten bij nog eens even omschillen, je zult eens vooruit. En net zozeer als van het maar meer naar je eigen dingen in je gezin, in je familie en de goede dingen en soms ook de minder goede dingen of de verdrietelijke dingen. En de meidgezin, de vrijgelukkige gezin en kleinkinderen. Ja, toch even lekker van genieten, maar wat minder druk van vergaderstukken die s'nachts middags nog even lezen. Dat hoeft dan even net. Vieren en waarom denken. Burgemeester Walers, Dokkum-kinderen prachtig mooi bijlezen in de winter. Zeker. Lekker om eens even te herinneren dat je vrij bent? Jazeker. Kuieren is altijd heerlijk. Simmer en winter. De kriesdagen zelfs, een van de kriesdagen dan gaan we naar Twente. Dat is mijn heimat, zeg maar. Daar ben het familie van mij en dat is altijd een hele bijzondere dag of dagen. En tussen altijd en nee, vreun opzietje lezen. Ik krijg als Ben Bilker
Maar dan bij mij is het vaak meer de literatuur, de romans, dan de historische kost van heer Bilker. Nou, lekker eten, glasje wien drinken. En ottenij ga ik zelfs net zo vol mee, maar dat had ik te krijgen mij tot de verantwoordelijkheid van een burgemeester. En dan hoop ik altijd dat elke dorp een mooi feest had. Dat hoop ik echt. Dan ben ik echt gelukkig en dan ben ik blij dat het weer in januari is. Tot slot, wat binnen weesken van jouw trein voor uw prachtige omgeving? Wilke? Nou, Elsen in soms, want dat is het wichtigste, lok. Maar voor u als bestuur en in wat is Friesland, wij zijn als regio, dat kom ik wel heel niet meer tot ontdekking. Zo sterk en we spreken qua taal, we begrijpen elkaar heel goed. Dus die intensivering van het geerwerkje en het geervolgen, hoop ik echt dat we in 2014 de muis al een besluit nemen kunnen dat we verder gaan. Ja, Albert, hoe zou je dat? Want ja, er zal een nieuwe man op jouw plak dan zitten. Stel je om onmoedig om keer te werken? Ik ben Riekelijk Njoch en Helien benoemd in Dantemadiel. En de opdracht voor het laatste gesprek, en op basis daarvan is een knal terughakken waar ze voordragen om. En waar ze kiezen om van de toren. Dat wie maakt een stuk hoe geerwerking en de toekomst. Dus laten we met elkaar geen illusies hebben. De toekomst van dit gebied is nog het eerst. En elkaar in die gezamenlijke toekomst vinden is denk ik noodzakelijk. En het gaat net om het hier, maar die noodzaak goed voor eigen houden en net te lang wachten zien. Want anders doe je, denk ik, dus inwoners en de bevolking tekort. Ja, ik denk dat jou bij de man ondersluiten kennen, mevrouw Waalders. Ga je er nog wat om te voegen? Ik denk het vast wel. Nou, heel kort, volle lokke cijfers zelfs voor alle inwoners van Dongeradeel, voor alle inwoners van de regio. Maar dat had ik zelfs net zo volle routes is en vanzelfs. En dat het gaat om die jewerking of werkdeling. Het is bekend Dongeradeel College en Rie willen heel graag dat nou eindelijk in de hele regio dat besluit naam wordt. Wij zijn er klaar voor en ik hoop dat ik mij de nijerieden dat we die stip echt op de horizon zitten kennen. Vanwege het belang voor de hele regio, voor een goed en krachtig bestuur van deze regio. Maar we zullen het zien. Mooi woord om af te sluiten. Ja. Volle lokken zijn er. Dank u wel. Dank u wel.